back together. Pink and purple. Dus, heb je nog meer van die platform dingen? Om hier, die platform dingen? Ja, als een soort van short, als een soort maar kijk, van... Kijk, ik zeg. Hey. Die ja. Presenteer. Dat is niet handig. Nee, ik heb hem niet geplaatst. Nee. God. Ga mij de schuld geven. Kijk, en dan maken we zo even zo op. Okay. Oh, kijk eens aan. Dit is een soort van Art Nouveau. Een soort van, nou, Jan de Bouvry, zeg maar. Als jij het zegt. Kan je dit doen? Oh, shit. Ik krijg wel fall damage dus. Even kijken, we moeten wel... Oké, het werkt wel. Ergens. Oh. Je hebt je best gedaan. Oh. Hey, slimes. Voor mij moeten we die hebben voor de... Omhoog. Jongen! Oh, dat kan niet. Nee, je moet springen. Hij moet nog hoger. Ja, maar ik wil niet springen. Ik wil niet springen, ik wil graven. Graven. Oh, ik zie een slime. Pak hem. I want your... Oh. Ik heb gel. Konijntje, pak hem. Fucking hell. Kutbeesten. Echt, het is werelds grootste plaag. Ja, echt een plaag hoor. Wat moet je ermee? Nou, zo doen we ermee. Oké. Oké, ik kan even een torch maken. Zo. Dus. Oké, dus nu zijn we hier beneden. En, hoe maak je die touwen dan? Die touwen? Nee, die vind je. Oh, die vind je. Of die kan je kopen volgens mij. Oh. Want je kan, als je huisjes bouwt. Ja? Dan gaan er vanzelf traveling merchants in wonen en zo. Dat is inderdaad wel handig. Oh, hallo. Zo. Ik heb weer wat gel gevonden. Ik stel voor om hier gewoon naar beneden te gaan, want we hebben nog helemaal niks. Nee, inderdaad, we hebben inderdaad niks. En ik weet niet hoe je aan iets komt. Nou ja, of dus craften, maar de meeste gekke dingen, zoals die paraplu, die vind je in kisten en zo. Ja, ja. Is dat nou een piranha of is dat gewoon een visje? Een goudvis. Oh, een goudvis, oké. Okay. Nou, ik heb nog geen goud, dus ik kom mooi uit. Oh, damn it. Dat was echt een slechte opmerking trouwens. Ja, ik weet het, sorry. Drink, hoe kom je er nou uit? Wow, het water stroomt. Oké. Okay. Ja, water. Hey, ik heb tungsten. Waarom doet. Oh, ik heb een tiki torch gemaakt. Ja, wist ik veel. Met een tiki torch. Super. Ja, hey, laten we gelijk ook een tiki hut beginnen, weet je wel? Gewoon. Ja. Maar je bent nu de enige. Hoeveel torches heb je, Oni? 2. Oh. Dat is. Ja, schijnt niet zo heel veel te zijn. Nee, dat had ik door. Ik heb een idee, hè? Als ik dit nou zo doe. Dan? Of is dat een slecht idee? Briljant. Wat een briljant idee. Sorry, Harry. Ja, ik vond het in de eerste instantie geen slecht idee. Kistje. Oh. Nog een umbrella. Nog meer ropes. 18 bottles. En 11 silver coins. Nou, lekker hoor. We zijn rijk. Wie? Sarah Silverman? We zijn rijk. Wat zeg je? Ik dacht dat je Sarah Silverman zei en ik was in één keer geïnteresseerd. Ik zei silver coins. Oh, ja, dan verstond ik je verkeerd. Oh. Maar dit is niet echt wat, hè? Nee, we moeten weg hier. Oh! Of kunnen we nog dieper? Oh, tuurlijk kunnen we dieper. Hier is nog meer. Ik zie het water wegstromen, dan kunnen we dieper. Alleen ik heb geen torches meer. Nee, ik ook niet. Let's go. Oké, jij bent de torch, dan ga ik graven. Oh, kijk. Zie je dat? Oh, ik zie wat. We pakken die, want volgens mij slimes geven torches. Hey, slijmbal. Die slijmballen. Kijk, gel, dat is het. Die kan je met de crafting omzetten. Ja, hier. Hoppakee, ik heb weer 3 torches erbij. Hoe doe je dat toch allemaal? Ja, magie. En de wingetjes. Ja. Au! Ik gebruik zelf nooit magie. Ik ben meer van de natuurlijke... Oh, shit. Natuurlijke smaak. Wat is dat? Hier, wacht. Er zit daar iets naars.
Ik zie een slijm. Ja, een blauwe. Oh, fijn. Als hij maar niet rood is. Ik heb gel. Ik heb nog 2 levens, zie ik net. Ik heb er nog 100. Tot mijn stomste verbazing. Oh, er komt een dik beest aan. Ach, het is maar een slijm. Zo. Het is maar een gele slijm. Ja, ik weet niet of je mijn leven ziet, maar ik heb niet zo heel veel leven. Drink op, slet. Ja. Maar ik heb nou dus inderdaad gel. Both tasty and flammable. Nou, dat is maar hoe maak ik daar dan een torch van? Escape. Ja. Maar dan, ik zit nu in escape. Heb je geen hout? Nee. Kijk, nou dat is jouw probleem. Nou, dan geef ik jou toch die gel. Hier. Oh, ik ga het leren. Ja, torches. Ja, de wonderen wereld. 3, 6, 9, 12, 11, 25, 117. Heb eens. Ja, iets voor nummers je aan doen was. Ik heb blink root seeds of zo. Op de. Oké. Nou, het is gek, maar mijn torches werken onder water niet. Nee. Je kan wel verdrinken en zo, hè? Ja. Oh, nee, ik ga diep in. Kom terug. Ik zie niks meer. Wat doe je? Ik zie niks meer. Normaal zou ik achter je aangaan, maar nu... Nee, doe maar niet. Ik ga graven. Ik ga gewoon de muur in. Misschien vind ik wat. Man. Misschien kan ik een luchtbel maken of zo. Ja, dat werkt wel. Als je de zijkant gaat en naar boven, dat werkt op zich wel. Ik zie alleen nog niks. Beetje het nadeel. Ja, you were slain. Ja, mooi is dat. Sleeping with the fish. En er liggen zoveel items daar. En er waren niet eens vissen. Nee. Oh man, dit spel is lastiger dan ik dacht. Ja, en moeilijker. Ik ga eerst eventjes wat paddenstoelen graven, want paddenstoelen zijn natuurlijk wel lekker. Hoppa. Oh, je kunt ze opeten. Ik probeer bij spullen te komen, maar ik heb geen toortjes meer. Nee, ik zou het niet proberen als ik jou was. Niet? Nee, doe maar niet. Wat moet ik dan doen? Laat me gewoon liggen, joh. Ik had toch niet veel bij me. Ik had alles aan jou gegeven. Oh, fijn. Ik had je net volgens mij een stapel hout gegeven, maar goed. Ja, maar ik heb hier alweer nieuw hout. Dus, oh, oké. Okay. Ik zit nu alleen tegen 100.000 slimes. Ik kom eraan, Job. Ik kan niet sneller, hè? Nee, jongen. Het is al goed. Weet het is je? Wel goed. Het is al goed. Ja. Hey, weet je wat ook goed is? Nou? Ajax. Wow. Oh, ik ga vijanden maken vandaag, jongen. Wow. Ik hou niet eens van voetbal, kun je nagaan, maar ik wil gewoon vijanden maken. Nee, ik doe niet. Voor de mensen die het horen op Krimi TV en die denken van, hij gaat vijanden maken vandaag. Ja, klopt. Dus, wat is je probleem? Ik heb hout. Nodig? Ik heb die slimes eronder ingesloten. Oh, is dat niet goed? Enig, friend. Kijk. Wil je hout hebben? Dit schijnt dom te zijn. Ja, ik vind het ook niet bepaald slim, maar goed. Ja, ik ben de expert niet. Ik potjes maken. Gaan ze niet verdrinken nou dan? Wacht, nee, dat doen ze niet. Goed, oh, dit kan al wel raar worden, dit. Zo. Oh, je kan beter met je zwaard slaan, schijnt. Ja, dat lijkt wel eens zo, hè? Oh, dit was niet zo'n heel goed idee misschien. Wow, bingo. Pingpong die shit. Bingo. Heel ander spel. Nee. Nee, meneer de slime. Nee, Job! We hebben hier een... Hey, dit spel is moeilijker dan ik dacht. Wat? Ik zie jou vechten. Ah! Ben je ook dood? Ja. Oké, wacht wel even. Misschien gaan wij... Gaan wij levels omhoog of zo, dat we betere, betere power hebben of zo? Nou, je kan wel... zeg maar een soort van hartjes of zo verzamelen en ook die gele sterren. Oh, leuk. Die je al hebt gezien, die 's nachts die fallen stars. Geen idee, ik kijk normaal gesproken alleen maar naar bruine sterren. Oké. Heb ik het nu van je apropos? Mijn apropos? Je apropos. Mijn apropos. Je appelpro. Hé, hey, ik heb mijn spullen nog. Ja, jij speelt natuurlijk weer op easy, hè? Ik speel altijd easy. Ja, ik zal het even vertellen voor de mensen thuis. Ik moest per se op medium core, want hardcore dat is te erg. Maar softcore is gay. En waar speelt meneer op? Ik weet niet wat ik speel. Softcore. Ja, dat was een foutje. Sorry. Weet je wat een fout is? Mijn geboorte, maar daar gaan we ook niet verder over praten.
Nee, gelukkig niet. Wordt het weer zo'n avond. Ik zie daar een heel Planet Mushroom verhaal. Kijk, zie je dat? Hey, een eend. Wat sterren. Die potjes. Hallo. Er zit allemaal... Hartje! Kijk, hartje. Maar dat geeft dan even leven, die. Oh. Hey, wat is die grimme troep hier dan? Zie je dat? Oh nee, laat maar. Dat is gewoon de achtergrond. Maar ik kan nu wel gewoon eikels planten. Oké. Okay. Dat is toch super vet, hè? Super vet. Super vette shit, ouwe. Ik ga hier even omhoog. Hey, je doet maar lekker. Oh, je weer Barry. Barry. Mushrooms. Barry en Harry. Het moet niet gekker worden. Als ik dan dus inderdaad op escape druk, dan kan... Oh ja, ik kan een workbench maken, maar ook... Oh ja, wood platforms. Ik vind maar een bijzondere knop die ze ervoor gekozen hebben. Escape. Ja, ik van nature denk ik inderdaad aan E. Ja, het is een heel intuïtieve toets. Ja, ik ga je volgen, ja, meneer Sion. Oké, okay, ik denk dat het spelletje een beetje begint te begrijpen. Dus ja? Je kunt dingen bouwen, je kunt dingen opgraven. En je kunt in principe zeg maar alles wat je in Minecraft niet kan. En dat is gewoon genieten van het spel. Ja, dat. Ja. Nee, precies, dat we het even duidelijk hebben. Oké, die slime loopt daar chillen. Hé, hieronder is best wel een grote cave. Maar ik wil eigenlijk eerst wat toortjes hebben. Ja. Ik wil ook wel eens wat, weet je. Laten we beginnen gewoon met een grote stapel hout en dan zien we later wel een grote stapel goud, right? Right? Am I right? Tikke man, ouwe. Oké. Laten we niet dat soort dingen gaan zeggen, want stel je voor, straks worden we net als alle andere Nederlandstaligen. Straks horen ze ons nog. Kreeg het vast. Ja, we konden er wel inlopen, maar niet meer eruit. Ja. Ook bijzonder. Ook een beetje vaag eigenlijk. Wordt alweer een beetje vaag. Die dag-nachtcyclus is zeer rap. Waar ga je nou helemaal heen? Ik dacht deze tunnel. Oh, hallo, ik kom eraan. Hallo. Ja, ik zie hier blauwe slims. Ja, laat die blims. Wacht, ik kom helpen. Ik ben bomen aan het planten op deze richel. Ja, met je bomen. Met je groene... Noem je het ook weer je eco-vriendelijke voetafdruk? Nou, gaan we daarover beginnen? Ja, je moet er kijken thuis ook. Ja, nee, oké, dan is het goed. Hé, hey, stel je voor. Oké, ga jij eerst? Ja. Ik bedoel, jij hebt dezelfde kleur baard. Ja, dat is waar. Als zij, als hen. Dus. Oh, je kan met knopjes... Oh ja. Hey, een rode, oké, nu moet ik ook gaan. Oh, wacht, ik ben roze. Ah, ik ben roze, wacht. Oh, oeps. Hé. Hey! Wacht, dit is een zeer aparte manier van vechten. Heb ik geen werpstijl of zo? Hey, ik heb iemand. Oh, hallo. Oké, ik pak wel snel mijn paraplu. Dat is echt komisch. Wacht, ik heb een potion voor je. Oh, ik heb mezelf opgedonken. Super handig. Ik heb die rode. Oh nee, bijna! Wacht, blijf jij daar? Ja, oké, hij is dood. Ha! Oké, je bent op torch duty. Hey! Wacht, ik geef je een... wacht even hoor. Nee, niks ervan. Ik geef jou een potion. Niks ervan. Ik heb een kist. Met hier, koper. Potion. Dat wel niet. En glow sticks. Oh! We gaan een rave party beginnen, jongen. Je kan die glow sticks gooien, maar dan ben je ze wel kwijt. Ja, ik zeg dan ben je ze wel kwijt. Ja, dus ik heb er 62. Dit wordt een rave party. 62? Rave party van mijn leven, jongen. Moly. Hey, je ziet daar een kwal. Ja, gaan we nou zo beginnen over mijn moeder? Ik heb je nog gezegd de laatste keer. Ik wil hem. Ik wil er ook één. Nou, laat maar, ik weet niet. Ik weet niet of ik de item zeg maar kan geven zonder te gooien. Nee, ik kan ze alleen gooien. Oké, fijn. Hoor ik nou ook rave muziek op de achtergrond? Nee, dat zou wel aan mij liggen. Van jou. Al die gasten. Kun je nog meer van die dingen kwijt, of niet? Jawel. Ik zal het even voor je proberen. Hey!
fijn. Hoeveel wil je er hebben? Heb je hem bijna een ladder, jongen. Oké, let's go. Dat is toch het bedoeling? Vergis ik me daar nou in? Jongen, weet je hoeveel bomen ik daarvoor heb opgekomen? Ja, ik doe die laatste. Ja, hallo. Hé, hey, hier beneden is ook al grond. Maar het ziet er een beetje duister uit. En roze. Ja, we moeten heen. Perfect, oh, voor de rave party. Nee. Oh, dan heb je weer zo een hoor. Hij heeft ook van een feestje gehoord. Oh, wacht, ik sla met een toorts. Oké, okay, maar je hebt dus monsters. En je hebt bouwen. Goed geanalyseerd. En je hebt awesome. Ik weet niet dus wat het lijkt is. Helemaal niet op Minecraft. Is dit nou een soort van sarcastische opmerking? Een soort van, ja. Nee, ik ben een beetje uitgekeken op Minecraft, zal ik je eerlijk vertellen. Tenminste aan standaard vanilla Minecraft. Ze moeten eerst maar eens gewoon verdorie een spel afmaken daar bij Mojang. Want dit slaat helemaal nergens op natuurlijk. Nou, al die haat. Nou, het is geen haat, het is gewoon... Hey, als je de consoleversie bekijkt, ik ga toch naar beneden graven, een dikke rave party, kan mij schelen. Okay. Maar als je inderdaad kijkt naar de consoleversies van Minecraft, die zijn gewoon af. Die hebben een tutorial, die hebben een veilig systeem, die hebben een goed graphic systeem, die hebben de oh, wat de hel? Ga weg, zombie! Paraplu! Oh ja, nee, dat gaat helpen. Ga maar lekker met je paraplu. Ga ik deze zombie wel even killen? Ja, ze kunnen toch wel gewoon verdorie een spel afmaken voordat we inderdaad 20 euro moeten neerleggen? Of zie ik dit nou verkeerd? Nee, ze willen dat je eerst 20 euro neerlegt en dan maak het spel alsnog niet af. Nee, daarom. Dat is dus mijn haat aan Minecraft. Ik heb er heel veel plezier aan gehad, zal ik eerlijk toegeven, maar het is een keer gebeurd natuurlijk. Maar, oké. Maar op PlayStation zo hebben ze het wel afgemaakt. PlayStation en zo, die versies zijn meer dan prima. De bugs zijn eruit, online werkt goed. Wacht. Kijk. Een zeeanemon. Op een gegeven moment is naar beneden graven niet meer zo'n goed idee. Rave party. Fijn, nu ben ik in de problemen. Jij chillt hem daar. Ik chill hem wel even.